kijk, iemand heeft net een oorbellen. Mocht je een armband en een paar oorbellen naar keuze willen winnen. Er is een mega zware ASOS tas. Echt heel leuk. Ik heb dus een mama jurkje. En ik vind het echt geweldig. Nooit zoveel volgens mij besteld. Dus hij is ons gewoon best aan het irriteren. Dus dan gaan wij dat ook doen. Het is wel donker al aan het worden hoor. I don't understand. Doei. Is dat lekker? Ineens denk ik me van, oh, ik had die stoelen op de gang gezet. Ik ben er zo blij mee. Ik vind hem zo cute. Vroeger waar jij was, want ik film je niet genoeg. Kijk hoe cute. We hebben dus, heb ik eigenlijk zelfs gewoon zelf bedacht. Bij de Action heb ik dus dit blok gekocht voor 2 euro met allemaal felle papier. Met verschillende achterkanten en voorkanten. En dan heb je die dus dubbel gevraagd. 5 witte blaadjes erin. En die ga je dan met een prikpen ga je gaatjes maken. Voor thema boekenwinkel is dit. En dan dus doorhalen, steken, bla bla bla, goed vastzetten. En dan de buitenste blaadjes vastplakken. En dan heb je zo een boekje waar ze zelf striptekeningetjes in gaan maken. Gedichten. Kijk hoe leuk. Gewoon zelf bedacht. Ik vind het echt leuk. Daar zijn we ook mee bezig. Dan hebben ze een leesmeter hoeveel ze al hebben gelezen. Kijk, en hier staan al zo de doelen beschreven. Hoe je dit moet doen. Best wel moeilijk hoor. Ik ben op mijn werk. Ik moet een beetje zelf mijn oorbellen voor mensen. Heel leuk. Ik heb boodschappen gedaan. En verder is er niks te vertellen. Dit zijn mijn boodschappen. Lekker. Dit brood is top. Soms eet ik wel even brood en dan eet ik die. Oké. Okay. Dit is vet goedkoop, vind ik zelf. En heel lekker. En lekker gezonde dingetjes boven deze. Dit is echt de hemel op aarde. En op dinsdag is het 1% gratis. Het is echt niet normaal. Geitenkaas, vijgen. Lunch, salades. Oh, hier heb ik zin in. Gewoon lekkere dingen. Gezonde dingen. Ik heb altijd honger na mijn werk en ik ging me niet laten verleiden. Wat zou ik verder zeggen? Ik heb postzegels besteld. Dus er is een pakketje. Nee, ik krijg geen pakketjes meer ineens. Dus de vlog is en zijn dat ik niks doe en omdat ik geen pakketjes heb. Ik heb postzegels besteld weer. Want dan hoef ik niet naar de Primera. En Ruben heeft net voor mij 2 sieraden pakketjes op de bus gedaan. Want ik zei, ik had een gesprek, een heel goed gesprek trouwens. Misschien red ik het niet. Oh, je kunt het zelfs returnen. Oké, luxe. Helemaal spannend. Kijk, dat vind ik toch wel heel leuk. Ik weet niet of je deze ook gewoon bij het postkantoor verkopen. Deze is de kraan trouwens voor Noah die wil drinken. Deze postzegels maken het toch wel een stuk leuker. Dus ik heb weer 2 postzegels. Kan je gewoon bestellen, gratis verzendkosten. Denk ik, hoop ik. Nou, we gaan dan drinken. Nou, dat was het. En ik kreeg ook iets bijzonders erbij, maar dat werd dan pas over 2 dagen geleverd. Dus ik ben benieuwd of dat iets leuks is. Dan gaan we je... jullie alles over vertellen. En er zijn ook veel kinderen. En die gaan ons helpen om dit project eigenlijk af te ronden. We hebben een aantal gasten. Joris Schenk. Wateroverlast naar een regenbuien. Nou, er staat echt zo'n plas water hier zo. Waardoor de tuinen waarvoor ze bedoeld zijn om te spelen. Hè, we hebben hier speeltoestellen. Hiernaast hebben we voetbalvelden. Die kunnen niet gebruikt worden op die manier. Dat is zonbaar. Ja. Dat is zonde, hè? Ik bedoel, het is een mooie plek en nou, de kinderen moeten hier kunnen spelen. Ja, en daarom hebben we gezocht naar een oplossing en daarom zijn we vandaag hier. Het is weer eens een keer wat anders. We gaan 184.000 regenwormen loslaten en we zijn super blij met alle hulp, want het zijn er nogal wat. Dus we hebben heel veel handen nodig, dus echt top dat jullie er zijn. Nee hoor, echt niet. Kijk, iemand heeft net een hoofd neergelegd. Kijk, deze gaat nu een gat in de grond. Ik ben net thuis en die beelden die je zag, was heel erg leuk. Ik lag in mijn brievenbus dat ze 183.000 wormen, regenwormen, gingen vrijlaten. Zodat het water beter kan wegstromen. Dus die gaan graven, die gaan onder de grond en dan kan het water beter wegstromen. Dus ik dacht, waarom ga ik er niet heen met mijn kinderen, maandag. En er kon een ouder mee, dus dat was super leuk. Het was echt heel leuk. Ze mochten helemaal met hun handen, jammer dat ik dat soort dingen natuurlijk niet kan filmen. Dat is zo leuk om te zien. Helemaal met hun handen. Iedereen mocht hoopjes met wormen gewoon pakken. Echt meerdere hopen en het verspreiden over het hele plantsoen daar. Echt super leuk. En ik heb een pakketje. Eindelijk. Yay. Ik zei het gisteren nog. Ik had deze laten zien, de Sunshield. Toen zei ik dat ik die niet zo fijn vind, maar dat ik... Oeh, vieze fout. Keunen wel heel fijn vind. Dus zilver shampoo van Keunen. Heel blij mee. Op het moment is mijn haar zo... Door die Maria Nia maskers. Zo coole toon. Dat het echt geen warmtoon meer in zit. Maar deze is dus perfect om het bij te houden. Dus daar ben ik heel blij mee. En er zijn weer nieuwe dingen binnen voor mijn sieraden. En ik weet niet wat het is. Ik ben heel benieuwd. Ja. Oké. Okay. Hallo jongens. Ik wou zeggen dat ik die sowieso als eerste moest ik nog even vertellen over deze nagellak. Dat dit er dus
mijn nagellak is normaal zeg maar na een halve dag al afgesleten. Dit is nog steeds, ik weet niet wanneer ik het heb gedaan, maar al best wel lang geleden. Niet normaal. En het is zelfs net als bij gel nagels. Wow, het is echt moeilijk om te laten zien met deze lens. Maar dat het randje. En dit, hier zit een chipje. Dat was al na een uur helaas. Maar ik had het zin om te veranderen. Maar dat is met 3 lagen werkt. Maar dit is echt fantastisch. Want mijn nagellak blijft nooit langer dan een halve dag zitten. Dus ik word er helemaal gek van. Dus hier wil ik er echt meer van. Dit is echt top. En ik blijf even zo praten, want ik vind mijn hoofd niet zo fijn. Ik kijk 30 Reasons Why. De shampoo is geweldig. Ik ga dat in de douche bedenken waarom ik het geweldig vind. En hij maakt mijn haar niet droog. En je hebt maar heel erg weinig nodig. En hij is echt diep paars. En je haar wordt er mega schoon van. En na die conditioner wordt je haar zo zacht als een heel goed masker. Dus ik ben echt... Ik hou nu echt super erg van Keunen. Waarom ik mijn haar ging wassen is omdat ik 13 Reasons Why seizoen 2 aflevering 13 aan het kijken was. En het was zo heftig dat ik echt moest spugen bijna. En dacht ik ga nu douchen even wat anders doen. En nu kijk ik dus verder. Dus er is heel erg met hem gebeurd. Maar hoe? En dan ga ik daarna slapen. Kijk wat een mooie tractatie. Nog iets cute. Kijk hoe leuk. Hallo, ik kom net thuis en ik heb mijn leuke pyjamaatje aan. Oh, ik eet een heerlijk broodje zalm. Want ik heb echt geen... aan het eind van de week heb ik meestal geen eten meer. In de koelkast. Ik heb bijna elke dag 6 uur geslapen. Ik moet echt langer gaan slapen. Ik wil dan zo graag gewoon na mijn werk zo lang mogelijk nog dingen doen 's avonds. Dan denk ik, ja, dat slapen. Maar dat is wel belangrijk. Oh, dat vind ik zo leuk. Kinderen in mijn klas vonden ze ook heel leuk. Op dit moment zie je dus niet hoe geweldig ze zijn. Maar hier zit dus Princess op. Ze zijn zo mooi. Ik heb net weer 3 bestellingen gepost. En toen die zalm gehaald. Het is lang gerookte zalm of zo. Dus best wel duur. Maar het was 35% korting. Ik denk ik haal hem een keer. Er is een mega zware ASOS tas. En wat ik zat te denken is dat ik van 2 weken terug ook nog een ASOS bestelling helemaal heb gefilmd. Maar niet heb gebruikt omdat ik het te lang vond voor de vlog. Toen dacht ik, ik maak er een pashokje shoplog van. Maar dat vind ik, heb ik uiteindelijk die beelden ook niet meer gebruikt. Ik denk wel dat als ik deze ASOS en die vorige ASOS bij elkaar doe. En dan echt een mega ASOS video met alleen maar jurken. Want dit zijn weer alleen maar jurken. Maar die vorige was dus bijvoorbeeld dat witte jurkje met zwarte vlekken. Dat hartjesjurkje. Nog daarvan. Het is best wel oud al. Maar het is allemaal nog steeds te krijgen. En ik heb mijn pakket binnen van een PR-bureau waar ik nog nooit van... Ik weet even niet hoe ze heette. Waarmee ik ook in dat hotel was toen. Kijk, sowieso wel zag het er heel mooi uit met echt een cadeaupapiertje. En het ziet er zo tof uit. Dit is een Summer EHBO kit van Feet. Superleuk. Want ik herinner me nu ook dat ze zei van Charlotte, kan ik je een pakketje toesturen? En dat is dus denk ik dit. Zonnebril. Ik heb nog ook Feet dingen liggen, denk ik me nu. Zo'n warme wax dinges. Easy gel wax. Wax strips. Kijk naar hoe leuk ze dit gedaan hebben. Vind ik wel heel tof hoor. Dit is een scrub handschoen. Easy gel wax. Is dat hetzelfde als die ander? Oh, bikini lijn. Benen. Easy gel wax. Maxi. Wow, superleuk. Ik zeg het altijd, want anders wordt het gewoon te veel mijn video's. Als je iets wil zien, laat het me weten. En heel vaak reageert letterlijk niemand met ik wil het zien. Dus dan laat ik het dus ook niet zien. Dus wil je het zien? Let me know. Wil je het niet zien? Prima. Dan heb ik het gewoon lekker zo laten zien. Superleuke summer kit. Daar ga ik heel erg veel plezier van hebben. Dus thanks. Wat ik heel fijn voor mezelf vind. Is dat ik weekend heb, waar ik zo blij mee ben. Ik heb weer niks gepland dit weekend. Wel een beetje jammer eigenlijk. Want eigenlijk vind ik het toch wel heel leuk als ik iets leuks doe het weekend. Dan gaat je weekend... Dan denk je terug aan je weekend. Van oh, ik heb dit en dit en dit gedaan. Dan lijkt je weekend veel langer. Maar... Misschien ga ik morgen met Suzanne afspreken, maar ik heb echt verder niks gepland. Ik heb vaak, heb ik het misschien al een keer verteld, maar ik ben dus bang om iets in te plannen. Maar ik ben bang dat ik gewoon heel erg moe ga zijn en dan wil ik niet afzeggen. Maar ik ben eigenlijk helemaal niet zo heel moe. Wat zou ik nou zeggen? Oh ja, dat ik heel blij voor mezelf ben, want ik hoef vanavond geen video te bewerken. Want ik heb dus gisteravond mijn weekvlog pas bewerkt, die is dus 2 dagen te laat online gekomen. Dus nu zitten er 2 dagen achter elkaar een video. Ik hoop maar dat het dan wel gewoon goed bekeken wordt. Dus vrijdag en zaterdag. En dat is dus die mukbang van Sushi Point die we vorige week hebben opgenomen, Ruud en ik. Die heb ik toen meteen bewerkt. Omdat we dachten van we moeten echt even zien of die wel leuk is. Dus die staat al klaar, dus dat is super fijn. Maar voor ik het weet moet ik alweer mijn weekvlog gaan editen. Want ik moet eigenlijk elk weekend mijn weekvlog doen. Want op maandag en dinsdag red ik het gewoon niet door de week. Dus ik moet dan eigenlijk toch alweer vanavond of morgen... Of zondag mijn weekvlog gaan editen. Het is toch wel veel 2 video's in de week. Maar ik vind het gewoon te leuk. Ik vind het editen ook heel leuk. Alleen het kost heel veel tijd.
Dus ik ga vanuit, echt, dit is denk ik wel de saaiste weekvlog uit mijn leven. Want volgens mij heb ik niks deze week gedaan. Okido. Ciao, ciao. Vlog van Laura, echt lang niet gedaan. En ik moest even gewoon naar de jurkjes kijken. Maar ik ga nu stoppen. Deze is al zo leuk. Echt heel leuk. Ik ga helemaal stuk. Ik moet het even laten. Oh, ik heb mijn zoomlens niet. Ik ga helemaal stuk. Het is zo'n leuk programma. Oh. En dat is precies waar we haar mee gaan martelen. Ik kan het niet. Ja, maar het slaat. Dit is toch. Dat had toch geen goed mee doen, snap je? Dit is toch. Welkom, Annemarie. Ik vind Jelka zo grappig. Hey allemaal. Dit is zo grappig. Ik heb dus een mama jurkje. Ik zag deze op Weekamp en hij was volgens mij 20 euro. Ik vond hem zo leuk. En ik dacht, ik zal het even in de spiegel laten zien. Als je toch wijde jurken draagt. Ik draag altijd wijde jurken. Dus waarom probeer ik niet gewoon een mama jurk? Want, kijk. Er zit een riempje bij. Wat ik heel leuk vind. Kijk, ik zal even laten zien. Het zit wel gewoon losser. Dus van Weekamp. Zonder dat riempje vind ik hem wel groot. Zie je? Kijk. Dat kan natuurlijk. Ik vind niet dat ik er zwanger. Er kan natuurlijk zo'n grote buik in. En wat ik denk dat is bij zwangerschapsjurkjes. Dat het in plaats van hier getailleerd. Hier getailleerd. Omdat hier je buik begint. Maar met dat riempje eromheen. Even wachten. Kijk, hier zit dus de rand van het jurkje. En dan doe ik iets lager dat riempje. En dan is het gewoon normaal. En ik vind hem echt heel erg leuk. En dit soort jurkjes zie ik echt niet vaak. Kijk, super cute. Ik vond hem eerst misschien nog wel best wel opvallend, maar eigenlijk is hij dat helemaal niet. En weer, ja, deze, ik weet niet of deze er zo leuk bij zijn. Ook omdat ik goud draag vandaag. En ik ben echt best wel blij en een beetje gestrest. Want volgens mij dat mijn weekvlog online kwam, er zijn toch best wel veel mensen naar mijn sieradenshop gaan kijken. Dan moet je kijken wat ik in 2 dagen heb. Al deze enveloppen. In de ene zit 1 dingetje, in de andere zitten er wel 4. Echt wow, dus net was ik even in de stress, want mijn producten zijn best wel een beetje op al. Dus ik heb zeg maar een aantal sieraden heb ik al gemaakt. Had ik al een keer verteld. Maar kijk, dit is allemaal gemaakt. Maar heel veel bestellen dezelfde. Dus die moet ik dan eens opnieuw maken. En zoveel heb ik niet van alles. Dus ik ben benieuwd hoe dat straks gaat. Nu wacht ik op Susanna. Dit staat trouwens ook maar eigenlijk bij. Oh, dit wou ik zeggen. Helemaal excited. Ik weet zeker dat heel veel helemaal excited gaan worden. De Lovely Leopard wil ik een ketting van gaan maken. Het is er nog niet. Ik heb nog geen ketting op voorraad. Maar ik was even wat aan het uitproberen. En ik vind het echt geweldig. Sowieso meer kettingen en armbandjes en zo. En nu draag ik weer heel leuk. Ik vind deze combi zo leuk. Met mijn Action armbandje. Eigenlijk is het een ketting. En dit horloge. Doe ik een zwart tasje erbij. Ik ga met Susanne sushi halen. Want we gaan een mukbang opnemen. Heel onverwacht. En ik moet even mijn haar eigenlijk stylen. Ergens vind ik het wel leuk. Een beetje zo. Maar ja, eigenlijk best wel. Ik weet niet. En de boodschappen doen. En als het goed is even een foto maken van mij. Want ik heb helemaal geen Instagram foto's meer. Ik wil dus volgen de English. Hi. Hi. So many people ask me all the time, who's Susanna? I told somebody to know, nobody even remembers. Every time, who's Susanna? Who's Susanna? That's so mean. That's really mean. Okay. Oh, we zijn er eindelijk. Oh, heel mooi dit, Sue. Dankjewel. Bedankt. Jongens, wat een drama. Het heeft afgesloten in Diemen. We hebben een foto gemaakt bij Gaas Verplas van mij. Susanna wil niet, want ze vindt zichzelf er niet leuk uitzien. Terwijl ik vind dat ze er echt super leuk uitziet. I look so fun. Hey, I look nice. Yeah. Oh, I think these earrings are so nice. They're all nice. And I love this. Oké, wij gaan nu onze sushi halen. Het is echt heel veel volgens mij. Nooit zoveel volgens mij besteld. Kijk dan. We hebben ook hand rolls. Oh, lekker. Dit is die ene, gefrituurde. En deze is nog helemaal warm. Oh, jeetje jongens. Oh, do you have salma, kies? No, they did the wrong ones. They did salmon instead of salmon avocado. And now? Oh my god. Just leave it for this time? Or not? Oh my god. That's why it was cheaper than I thought. Oh my god. I think it's fine, but if you want we can go back. I really like it. And where are the cucumbers? Huh? It's not good. Oh, en op de vlogcamera zie ik er wel gewoon normaal uit. We zijn dus foto's aan het maken. En die jongen zeg maar hierachter is gewoon ex. We zaten zeg maar daar.
hele tijd haar skateboarden, dus gingen we weg. En dan gaat hij de hele tijd op een andere plek skateboarden, dus hij is ons gewoon best aan het irriteren, dus dan gaan wij dat ook doen. Oh nee, nu nou stop, gaan we even naar daar. No, come on. Oké. Oké, nou, het was niet echt de geslaagde fotosessie. Wat doe je? Het is 26 graden binnen. Altijd een gedoe om alles te prepareren, maar ik heb natuurlijk een week geleden nog een mukbang opgenomen, dus ik weet nog wel een beetje hoe het was. Alleen kijk, nu schijnt het huis is zo'n zooi. Daar schijnt de zon, dus dat gordijn kan niet open. Zie je, dan is het licht dus lelijk. Hier komt dan... Oh, de kattenbak moet even... Doe je smel de kattenbak nou? Nou. Oké. Zo, we gaan het nu even met de vloglens eraf en alles prepareren. Dit hoort er niet bij. Ja, beter. Het is wel donker al aan het worden hoor. Het is echt al, hoe laat is het? Het is al 9:15 bijna. Wow. Oh ja, het zoomt in. Goed? De sushi is never sharp. Can I borrow something blue so we match? But I don't know if I'm going to wear this blue. It's ugly, I think. Do you want to wear something green? Mm-hmm. Maybe. Ik vind Nederlands. Oh ja. En jongens. Nederlandse? Ja, Nederlandse jongens. Hoe vind je dat? Super, super complicated. En ingewikkeld. Ja. I don't understand. Oh, ik heb mijn make-up erop gehaald, jongens. Ik ga altijd pulken. We zijn een beetje melig. We moeten lachen om echt domste dingen, hè? Hello, you're so far away. Hi. Die prosecco, we hadden dus een half glas. Eén glas is al een kwart fles. Dus we hebben de twee glazen hebben al een hele fles opgeronken. Mm. Are we going to watch a movie? Yes, we begonnen echt pas om 22:00 s'avonds met een mukbang. Dus de avond is al voorbij. Het is echt al 12:00. En het voelt echt al 7:00. Ik vraag dat ze wil slapen en ze wil niet slapen. En ik wel. En wie ligt er nu te pitten? Zo moe. En nu ben ik dus te moe om op te staan. Dit is zo leuk. Een heel klein stukje. Ik wil een heel klein stukje. Nou, mijn kind die ligt hier lekker te pitten hoor. In de gang. Doei, is dat lekker? Oh jongens, dit is zo lief, kijk. Susanna slaapt al. Ik heb in de nacht echt met buikpijn op de wc gezeten. Jeetje. En nu was Susanna haar kleren kwijt. En ik heb dus wel bij de stoelen hier staan. Die heb ik dus op de gang gezet vannacht, zodat het matras hier kon liggen. Dat was ik vergeten. Hey Noah. Was ik eens vergeten. Dus ik heb allemaal kleren voor haar lopen zoeken. Die ze past, maar dat is allemaal natuurlijk veel te groot. En ineens denk ik me van, oh, ik had die stoelen op de gang gezet. Ze moest dus vroeg werken. En toen... Zocht ze al de spullen, de mobiel, de tas, de jas. Zat er poep op de jas van de katten. Nou, wat een ochtend, jongens. Nu ga ik maar snel weer slapen. Goedemorgen, jongens. Ik vroeg me af, had ik dit pyjamaatje nou laten zien? Ik ben er zo blij mee. Ik vind hem zo cute. Echt geweldig. Ik ben heel druk bezig in het huis. Ruup, die gaat gelukkig alle pakketjes morgen wegbrengen. Nu al 2 dagen niks hoor, maar ik had ineens heel veel bestellingen dus. Dit is dan iets wat naar België moet. Daar heb ik geen postzegels voor. En het huis opruimen is echt een zooi. Dus dat is mijn dag vandaag. Hey, jongen. Oh. Hallo jongens, ik ben aan het koken. We eten. Het is best wel misschien een chill gerecht om te weten. Ik wil het zoete ui. Ik heb trouwens heel veel olie voor het eerst gedaan. Maar ik dacht ineens, weet je, het is zoveel lekker om je uitje echt lekker te spruiten in echt een laagje olie. Dus een uitje. Dan courgette, een hele courgette knoflook. Crème fraîche en grote zalm op het laatste erbij. Wat zout en peper. En dan in deze verse pasta. En dan heb je echt een super chill gerecht. En Roep was zo lief om lekker boodschappen te halen. Dus ik hoefde lekker de deur niet uit. Daarom zag ik er zo uit als je net zag. Nou, dat was het nieuws. Ze vroegen waar jij was, want ik film je niet genoeg. Wow, dit is eng. Ik heb mijn mascara niet goed weggehaald onder mijn ogen. Nou, ik wil zeggen jongens, heel erg bedankt voor het kijken naar deze weekvlog. Vergeet geen duimpje omhoog te doen. Kun je het even zeggen, dan doen ze het. Duimpje omhoog te doen en te abonneren als je meer van mij wil zien en je hebt het nog niet gedaan. En ga trouwens even naar mijn Instagram mocht je een armband en een paar oorbellen naar keuze willen winnen van mijn shop Comme Moi. Want ik ga een foto online zetten op mijn Instagram. Dus kijk even op mijn Instagram en op de Instagram van Comme Moi. Ik zal het in de beschrijving zetten. En tot in het weekend, dan komt de Carmen Bank met Christina online. Dus doei!